Je ziet dan dat kele verdroegen veen. En er zit al je krimpskeuren in, puur van de droogte. En ja, daar zit nou water op, maar dan kun je die krimpskeuren hier al in de zin. Zit met al van die losse stukjes veen. En dat is net de bedoeling. Haast een moanne Rijn. Je zoenen sissen dat koe de natuur wil broeken. En dat is ook wel zo, maar dags had de droogte van daarvoor al zijn sporen nalitten in onderoren natuurgebied de houtwiel. Zeldzame plantjes worden oewoekeren. Nou, dat is juist hoe dat gaat. Dat gaat weer al die paaltjes en die paaltjes die kaletten om elkaar, die sluiten de bodem af van jacht. Nu werd er ook shitten van met name bloeiende bloemplanten het nakijken hebben. En dat is echt best schande voor heel veel insecten. Vlinders, neem ze al maar op. En dat is daar ook weer al je eten voor al je vogels. Het zit al je zo mooi in elkaar, maar het is wel kwetsbaar. Nou is het net voortendelijk zo dat er niet zeldzams meer groeit. Wateraardbei. Een moerasviooltje, sompenviooltje, tormentil. En al die leuke gesjes, tandjesgras, zeggen, blauwe zeggen, zwarte zeggen. Dus er is nog van alles te beleven. Dat maat, als het om het bioverskaat gaat, extra wat blauwen. De oplossing liep het al innig net heel makkelijk. Hoe gaat het met die droogtes? En hoe ben wij in staat om meer watervers te houden? Kunnen we dat nog herstellen? Ik denk dat dat wel een dreig proces is. Ik probeer het dan, stel je voor, je zit op een heel grote olietanker en je draait aan het roer. Ja, dan eerst gebeurt er niks. Dat zijn processen dat gaat langzaam. Ik denk dat dit eigenlijk in die context schemaast.